Afspraak es afspraak. El gobierno anterior, con apoyo administrativo y técnico, decidió Aruba quiere un trayecto formal para manejar su finanza de una manera sostenible y con respaldo de reino. De bestuurlijk akkoord firmado 4 de junio 2024 também está bom claro. E se foi comunicado de prensa de governo de Aruba tem 3 pontos que lo a ser tratado. E essa aqui da bisa. Nu het akkoord is ondertekend, zal de volgende fase zijn om te onderhandelen over hoe een rijkswet tot stand kan komen. Er zijn nog 3 punten om over te onderhandelen. Exacte normen, waarbij de IMF de adviseur zal zijn voor Aruba en Nederland. De tweede is om de exitbepaling te definiëren, zodat er een indicatie is van wanneer de regering uit de rijkswet kan stappen. En tot slot moet er worden onderhandeld over welke financiële regeling Nederland bereid is Aruba te geven voor de oude schuld. Ja, dus het zei dat het 3 punten ng kutautating. Ninguno din ang tautatapa kita tu rijkswet voor die mesa of pa yung confrontasyon kulanda como option. Sr. Presidente, tempo que o Parlamento, vooral kami na kung MEP dat yung mayoría vota para cambiar lang, gobyerno escoge aguante decisión aquí, el Parlamento, con el banda y mantener la afspraak kulanda. Se pisa así que el nang Aruba a perder fuerza y confianza na e parte que não, e para mantener na afspraak.